Hallo allemaal. Ik doe eerst een gedichtje wat mijn partner Willem Mesman geschreven heeft. Voor Ron. Voor altijd. Een hand op je schouder. Alles goed? Terwijl hij de trap opliep. Het stelt niks voor. Gedicht lezend achter de bar. Toch zo intens genietend. Kende hem te kort. Niks mooier van te maken. Het leven is gewoon niet mooi. Zo te sterven is niet menselijk. Zo leven is en was dat wel. Elke lentesneeuw in Amsterdam ben jij er. Nou, Willem heeft Ron kort gekend. Toch nog wel behoorlijk aan van jaren, maar ik een flinke tijd langer. En ik weet nog, toen we met de dichtmiddagen begonnen, Ron schreef altijd wel, maar hij durfde, we kunnen het ons niet meer voorstellen, niet voor te dragen. Dus de eerste gedichten die van hem hier, ja, het publiek ingezegd werden, die werden voorgedragen door Ida en door een vriendin van die, waar ik even de naam niet meer ontschoten is. Dus zijn eerste bundel is toen inderdaad wisselend ook door mensen voorgedragen. En daarna is hij er helemaal overheen gegroeid. Ik lees van hem, en, want zo kennen we Ron ook allemaal. In het zand, daar staan mijn hakken. Ik wil naar een land waar wonderen gebeuren. Al zal ik daar ook kijken vanaf de kant. Omdat ik er dan ook niet bij zal horen. In het zand, daar staan mijn hakken. En wat ik dacht, ben ik verloren. Als de nacht valt in mijn stad, zie ik mensen in de kroegen. Daar ben ik dan, in de hoop dat het daar dan zal gebeuren. Dat er iets gaat groeien uit het niets. Dat er een nieuw wonder wordt geboren. We schudden dan handen, zoenen vrouwen, bespreken plannen, slaan op schouders, drinken drank. Ik schrijf op veeltjes mijn gedachten, terwijl ik voor de gezelligheid bedank. Onderweg naar huis zie ik helder al de muren die tussen de mensen staan. Ze zijn volgeschreven met mijn woorden en ik steek ze voor het slapen gaan met een jerrycan benzine in een huizenhoge brand. Het volgende gedicht vind ik een van zijn geniale gedichten. Over, misschien ook omdat ik ook uit die tijd ben en Amsterdams ben. Ik vind het zo Amsterdams en zo ongelooflijk typerend voor die tijd. Bellamyplein. Ik weet nog hoe je daar op het bankje zat, moeder. Omringd door tantes, bol en breipennen. Je ogen op het laagje water waar ik, je Benjamin, als een vis op het droge lag te spartelen. De blauwe Telenka zwembroek opgetrokken tot onder de oksels. Het bosbeeld zag op ons toe vanuit de bosjes. De trams raasden, piepend in de bochten. Op de terugweg naar huis, bruin verbrand, aten we ijs bij ijssalon Gerdy in de Kinkerstraat. Dank jullie wel.